Wat heb ze? Heb ze vertraging? Dat komt zeker door al die kinderen die zo bezig zijn. Goed zo. We wachten af en we spelen een stukje muziek. Dus hij staat niet tussen de mensen in de grote sloot. Maar hij is onderweg hier naartoe. En die zal met een paar minuten arriveren. Kreeg ik Suus telefoon van. Dankjewel. Muziek hè. Rollingbaan. Hoe is dat feestje? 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 En hier staat dan voor u, Stadprijs 2014, Niels Klaassen! Vanavond kan ik op stap. Ik heb al lang geen feest niet gehad. Hoe moet ik zien? Hoe gaat het langs? Hoe brandt de lamp? Hoe is dat feestje? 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 Lopen ogenlang door de stad. Je hebt nog geen pilsje gehad. Hoe moet ik zien? Hoe gaat het los? Hoe brandt de lamp? Hoe is dat feestje? En hier staat er dan voor u, Stadprins Niels de Eerste en minister Bart. Geef ze een applaus. Prins Niels de Eerste, geboren Winkbüll, en minister Bart, ook geboren Winkbüll. Sinds jaar en dag inwoners van ons Valkenberg. Stadsprins en minister van het 973 jaar oude Valkenberg aan de Geul. Allebei lid van Jonkheid Boete de Poort. Allebei machinist op spoor en weg. Stamcaféhouders van het brandproeflokaal onder aan de Kouberg. Veel te ordineren en proclameren. Ten 11e, dat we allebei groot zijn. Dat zijn we allemaal voor te mogen gaan in de komende vastelopen. Hoe is dat feestje? Hoe is dat feestje? Hoe is het gezellig? Hoe is het oké? Hoe zeg me hoe? Hoe is dat feestje? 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 Die Valkenberg, zo aan de Geul. Waar hier Wienenberg, ik zo gelukkig voel. Als ik die